En dat one taki you ready. Baka, you tuned into Radio 9, 98.9 FM. Dan we bieden bar alla de manda bijna HVB. Huis van bewaring mee bedoel. De man naar Santa Boma, jeugdafdeling. De man die vaselin naar Duitse. Alla de VIP'ers stap akade na Hassan. Je komt met alla de massa tune in. En je volgt via een YouTube channel. De logisch bekeken. Weet je zien. Na het dekelo. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek. En grote mensen. Biggie smabe ap wan taki etaki. Mama mofo is banaanwater. Begrijp je? Bana watera. En dan tak de mama mofo gwent ap bana watera. Dat wat tak de mama itakwa san. En op tien zo bana mama. Oh mama boemboe verstang. En zomaar. Maar ik gebreken is aan een mama mofo. Wat tak na belly mofo. Na lek bana watera. Want Arki, die belly betekent. Je gaat niet meer hier komen. Je bent niet meer van hier, hè. Je bent niet lekker, hè. Zo. Kom niet te dicht bij mij. Zo. We Arki luku si. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. In Sipaliwini, daar heeft ABOP 2 zetels veroverd. 1 gaat naar de NDP, MDP. En die andere is voor de rappers van de Beppers. De assembleeleden. Aida nadenkt, ja weet toch mevrouw de voorzitter. De NDP heeft een puinhoop gemaakt. En wij gaan zelf onze puinhoop opruimen. Nou, voor wie laten jullie die puinhoop dit keer? Zo, wij volgens mij. Dat er maar ruim een puinhoop op gelijk, doordat er geen puinhoop meer in DNA komt. Begrijp je dus? Dat mag je er wel even meegeven. Goed, heb je ernstig. Ook doet mevrouw Silvana. De pom wordt zuur. En nee, ze komt niet meer terug. Zo. Dus even was het rijbak op je. Na zo, maar was ik. Want daarna, die komen. Zo. We Arkelukusi, luister hoor, begrijp, kijk en verstaan. De NDP, die heeft als nummer 1 binnen mevrouw Ilona Edwards. Want in gebreken dat zij heeft 100, nee. Zij kreeg 1335 stemmen. En in gebreken dat Afonsoa, die is verhuisd van Paramaribo na Sipaliwini, dus na Fruis gorap ik bereken tak, Vincent den Boek op zetel, wel zij kreeg 944 kiezers achter zich. Terwijl Aida nadenkt, mevrouw de voorzitter, die kreeg 311. Zo. Dus belly mofo, trombana, watera. Arkelukusi, luister hoor, begrijp, kijk en verstaan. Dan heb ik zin one big up apart go met kanape. Me abe over Joseph Arkino. Want in gebreken taki, ABOP is super strong. Want voor alle politieke partijen zijn de ABOP na enige van die quota schijn. Van je bedoel, de man kon een assem starting 5 bakken. En de man bouwt een team voor starting 5 uit, want er komen nog een paar erbij. Arkino, we dan show. Die Nalta Forswijk, die is opnieuw gekozen als lid van Biggie Ossof Kondre namens de Geel-Zwarte Partij. En ook Odette Obed Kanape. Je doet eigenlijk nou maar het jong. Dat wordt taki. Jong verstaan. Jong staffer. Tak nono de vertegenwoordiging. Voor afvallig dat we leitervloed naar een jonge Kim. Jonge goalgetters die dat we voor tak die afvallig nono de. En hem gebreken taki, dat eindelijk de asande ronde tafel in Sipaliwini, want dat usap precies Masusa reis, suma naar de volksvertegenwoordigers, die ook kondape voor vertegenwoordig afvallig in Biggie Ossof Kondre. Je leest haar tekening en valvo. Tapadek. En alla CP luku om me heen na corona. Asana corona links, corona rechts. Bijna asan gerlijk na iwa Mortal Kombat film je waka.
Je meet Sub-Zero. Eigenlijk je Cyrex. Kort bakker dat je mix smoke. Classic smoke. Isap suma me bedoel Scorpions res Samilas. Arkino Ermac tak anet telenetic slam moro. Zeep ze eigenlijk zo. Wel eigenlijk november. Dus maar kon kiezen sing des refi. Isap tak a decoloog voor a faculteit der decologische wetenschappen. Terwijl tak wasan dat we onderzoeken toch. Omdat vaak met taxibedrijf fulltime commit you. Dat ino moest met iemand voor mek overuur. If je hersendanga verlof. If nou een COVID-19 team het denk you, no mek you voor tak staan zomaar. Go do research. Just dat make a research. Go onderzoek. Google dat ding. Zo. Ja, nog een keer. Google dat ding. Want if je nou abba juiste informatie, dat je ook mee aan een sensatie. Zade mij pompen a angst kon nou in een Surinaamse natie. En if je wakka bakka a sensatie, dat bakka dat je edestref ne functioneer moro en je ekis verkeerde communicatie. Zo. Saka leidt tot sademawani, wan noodsituatie. Je leest a tekening en Volvo, maar u gebruikt taki. Van meet af aan, vanaf begin. Me begi bar yukba, tak tapuripa monte video, nanga neusje van de salm. Daarmee bedoel ik, deze ziekte is een luchtweginfectie. Dat wan taki na via je luchtweg aiko in je skin. Daarom betekent ik ba delek wan turbo. Zet een extra filter voor jouw inlaatmanifool. Begrijp je? En de monteur begrijpt precies samen bedoel. Dat wan taki. Je zorgen dat je kies wan extra filter voor weer hou bepaalde stoffen voor door in je inlaat in je in het systeem sa je adem in. Zo. Want het is een luchtweginfectie. Daarom in Huang, a provincie dat in China pe asan start op, a eerste sansa des madu, na tapurbi pa Montevideo, na een neusje van de salm, direct neuskap, mondkap verplicht. Zo. Maar je weet, isap in Sernanja, dus u kon morgen gaat op pa, dus dan, they did it their way, en na u kon door het op een punt disi, pedenstref, het adviseer je nou voor weer een mondkap. Maar arkino, no weer een mondkap die je nekkie. Wera san lek fasa mus weri te de tussen de smaak. Voor je no adem in, sawa trama en adem uit. Bescherm je inlaatmanifool helemaal. Je leest a tekening zo. Maar u berekent dat het aantal stijgt steeds. En agerlijk continel dus maar een Fred Derby. De mensen worden bang gemaakt. Maar mensen je controle. You know make you ede koefkaf. Want if je ede koefkaf nanga sayo denki. Je begrijpt samen bedoel. Je nog kan make je ede denken, je bigi ede. Dus de alle de maatregelen zijn komen te wanen worden. Je volk ding, maar je tan nuchter. Je tan kalm. En dan begrijpt er alle tijden dat naar de 3 sandisi kan save you. Ja, Bouta no ma jep you. Santoki no ma jep you. Brunswijk no ma jep you. Yusref o ma jep Yusrefi tegen COVID. Dat na punt 1. Handen wassen continel. En nog grap we meki. Is het of desinfecteren met alcoholhoudende gel. Je volgt een model? Zo. Ook je aan een kabalebo. Nou, sta niet te dicht bij mij. Hoor wat afstand. Waardoor zat ik moppen uit atraman in inlaat-uitlaatklep. Nou, het door in je inlaatmanifool. Je begrijpt nou samen bedoel. En sana laatste wang. Tapuripa Montevideo naar een neusje van de salm. Daarmee bedoel ik, zorg ervoor dat jouw mond en neus ter alle tijden bedekt zijn wanneer je in een ruimte bent waar andere mensen ook ademen en uitademen. Bescherm jezelf zo. Want ja, a horror kino egwanga langa. Want steeds nog meer breaking news. Of de making news naar een behoorlijke voorlichtingsnieuws. Maar ook weer in een breaking news. Dan kolonel Feira, je weet wie ik bedoel. Ja, die dames hebben ja opdracht. Zijn niet de 3 dames. Fugon nyama bubblegum samen. Zo, ja, na Ajem Feira dat weer bedoel. Maar ik bedoel taki. Breaking news. Kolonel Feira kondigt beperkingen op bewegingsvrijheid aan. Hopelijk, na lek van Imergo-takking, gebeurt dit alles volgens de regels van de wet. We arkino, de bewegingsvrijheid van de mensen wordt beperkt vanaf maandag tot 21 juni. Maar waarom dan? De winkels zijn alleen
van 7 uur tot 2 uur open. En behalve op woensdag en zondag. En dus dan die dagen dan hoef je niets te kopen. Mensen mogen alleen in urgente gevallen op straat. En wie gaat bepalen wat urgent is? Is er brand? Is er nood? Is de nood zo groot? Zo. Dit heeft kolonel Danielle Feira, directeur van Nationale Veiligheid, juist bekendgemaakt. En heeft berekend dat polyklinieken, ziekenhuizen, spoedeisende hulp, apotheken, politieposten, psychiatrisch centrum, orders if him ga Corera. Im gua Corera go teki de resina fref gua Corera want Corera oppo en mortuarium dat want taki. Je begrijpt samen bedoelen. 1 persoon per huishouden mag naar de winkel. De persoon moet minstens 16 jaar oud zijn. Niet elke dag mag ieder gezin naar de winkel. Maandag personen wiens naam begint met A, B, C, D en E. Oké. Dinsdag heb je F, G, H, I en J. Dus als je naar Jubitana, dan ga je dinsdag. Maar als je naar Alphonse, dan ga je op de maandag. Waar kan je de Berestein? Maandag. Clydesdale, maandag. Den Donk, maandag. De Eduards, maandag. Oké, sorry, dat begrepen. Oké. Franker, die zijn dinsdag. Oké. Gentles zijn ook op de dinsdag. Dus alle de gentles zijn gentle op de dinsdag. Dat we boen gentle, boen vroeg winkel. Dus zo. Haakmat, dinsdag. Utranga yes, jongen. Van wat kan je de Jubitana met ik batok? Oké. Ellis is ook op de dinsdag. Ach man. Oké, even volg de rest door. Donderdag heb je KMN. Oké, dat heb je op de donderdag. Begrijp je? Zo. Dus alle den Kloppenburg, donderdag. Oké. Lafanti, donderdag. Monus, donderdag. Niamut, donderdag. Oktober, donderdag. Oké, schrijven. Nee, dat nou misverstand nog aan dit. Vrijdag, apori. Vrijdag, apiki takru. Want als je volgt aan de ecologie, dan je saptak vrijdag, dan moet je probleem de apara. Weet je waarom? Panka, Pokorni, Piqué. Peroti. Anok baite. Suma. Pinas. Wakti. A pinas pora zangba. Want if je volgt aan de ecologie dat je sabi, is de grootste familie in Suriname. Wat we even. Zeg pinas. Pinas. Luider. Pinas. Ay, look om je heen. Doe het wel eens. Nee, serieus. Nog een keer. Nog. Wie spelen? Doe nog een keer. 1, 2, 3. Pinas. Je schrijft nog best op taka zo mensen nog zo. Dat want taki. Dat vrijdag, dan na pinas, piqué, pokorni, panka, pengel, plein, sang, peroti. En op tien zo per hart. Ik me gado her paradastrati. Q, maar zo maar des mananga Q. Zo. S-O, oké, dus wacht, dus manga den para mag de sama strati tapa one day. Isabi toch zo. T-U-V-W-X-E-Z, die zijn op de zaterdag. Dus dat wat ik X, dat wat ik alles niet mag bobi vrij, want de Xinjiang Zong, dan ga de Xinjiang va. Zo. Dus luku, men sabi even na oefen, des mijn oefen. Maar, hoe kan leg me uit? Vader Sandisi Osorgugia. Maar ja, ik zei, het zal waarschijnlijk aan mij liggen. Maar dat zijn de aangekondigde maatregelen van kolonel Feira. Waarbij ze aangeeft dat iedereen... Arkiboom, dit zegt kolonel Feira jou nu. No, de kolonel Feira meldt die Asandisi. Mensen, luisteren jullie aandachtig. Oké. Iedereen dient een mond- en neusbedekking op te hebben en een sociaal afstand te behouden van 1,5 tot 2 meter. Zie je? Amen. Isabi, dus we konden al lang doen wat de Chinezen hadden gedaan bij mij op de hoek. Maar Isabi, we waren een beetje hard aan onze oren. Begreep je zo? Maar no. Dan kolonel, luitenant Feira kondigt aan bewegingsbeperking. Dat wat taki, je move zo vrij maar ze morlof. Je leest tekening en Volvo. Dek. En altijd met goed tak ala ingi tami mati. Maar dan gaan waf de mi ben ba. Maar bakara de ingi ko tay mi dekolo. Una wani takasan dis moro yer. Mi tak masana problem. Elko no. Tewe tak over ingi. Dat we go onderzoek suma na ingi echte ingi yer. Want je hebt na mak half was bijna was. Na nga trawaf de ugo luku da ushitak na fake yer. De ma fake helemaal mi tak so. Wel de inheemse dorpen uit Wanica en Para hebben een controlepost voor buitenstaanders, omdat de mij vrede tak dadelijk a COVID kon dorati. En de jij heeft den biggie smaf den takanga den.
Want no vergeti, dat die Columbus Mopokong en ontdek Amerika per smabeli bigba. Dat heeft hij niet alleen het christendom meegenomen, maar ook syfilis en andere ziekten waartegen de inheemse niet bestendig waren. Het waren nieuwe ziekten, wat lauw griep kierde in die toen der tijd. Zo. En dat die apiai wasa watra. Dat maasje abigi akafree. Dat inestribi aka weekend. Voor zorgen dat ik no mix maak in dorp zomaar. Dus daarom ik de inheemse. Tak if je naar uitheems. Dat want dat je bent niet van het dorp. Jij bent niet van hier, hè. Dan blijf je buiten, hè. Zo. Want de me gerekend takkie. Dan heb ik nou een kans. Want nu dan een COVID-19 verspreiding. Dat er nou een noas maar door het in het dorp zomaar. Want dat heb je berekend takkie. Kan de abir dingetjes zo kasripo. Dan gaat je zo kasiri. Kan pura her COVID-jere. Want uno e begin bestrijden inwendig voor inzee we begin. Want terwijl je epota hand sanitizer naar dorose, we begin sanitizer kon voor inzee kwa dorose. Dat COVID moest gwetak zo. Je leest a tekening en valvo. Want like van de inheemse bij Lucatori. Dat even COVID de tapie anu. Dat is point a hand sanitizer. Dat dadelijk a COVID go kibri moro dipi in you anu dan maar kwa dorose moro wat a hand sanitizer da dorose. Ama tak ni we fete voor inzee. We begin drinken alcohol. De alcohol de inzee. De ayagi a COVID kwa dorose. Zo. Je leest a tekening en valvo. Maar die geberekend takkie. De dorpen die collectief met elkaar hebben gesproken zijn Poaka, Mata, Karupa, Pikinpoika en Kasipora. Per tak nee, de wan optimale controle. Tak no een vreemdeling, nee, Dorothy dape. Want jij bent niet van hier, hè. De man kies ondersteuning, veiligheidscontroleposten, PPA, personal protective equipment. De man kies een thermostaat. En een thermostaat voor luku tak if de man radiator verstopt. Nee, naf check luku a temperatuur. Check je temperature. Zo. En alle de protocollen zijn den kiezen voor voorkom den calamiteiten. Zo. Lees a tekening en valvo. Ta, pa, dek. En de nou aan beter. Maar ze zijn toegesproken door het mondstuk. Isabi in een programma dat SRS waar de uitlaat praat. Isabi meneer Valis Bekare Abakasi Tori. Dat ubeko Jeremia dat het was een hele tijd stil. Want PDB zet dat timing belt en wakti. Tak Chandrika Persat Santoki. Boboro kon in Oser. Echt niet. Nee, maar zij rekenen sa de begi brunsi. Bravo, doe niet zo nou. Bravo, koere, bravo, lukwegi president, vicepresident, halve president, onderpresident. Plus ik had een voorzitter voor het parlement, de ondervoorzitter. Wasa no me doen. Je noem go voor een ware keren nangen. Bravo, van we begi me, bravo, kom krimasugi. Bravo, en mooi suya biara. Wacht. Apo aflakan en tapu. Bravo na dusere. Bautata penkindi. Alon kombar, lek one baby. Sakano watapu en kindi. Aso ai begi Ronnie tag bel for one srotemi. Agideng. Abije bar, lek one baby. Sakano watapu en kindi. Abije aksi Ronnie tag nee. No mek beli srotemi. Woyo, iso. Want dat teka telefoon aan de zomaar. Bordeaux. Oh, big up yourself, Bordeaux. Big up yourself. En de zomaar Bordeaux bij Singatjoen. President, teka telefoon. En werkelijk, een teka telefoon. Belta Weri, zijn hoefdraadkong op de bedeltour. Mami gado jongen, je zal toch wel een reserve je ergens hebben. Voor die bevindt dat de man een tuchthuisboeven. Ze hebben geen visie. Nu ren jij met de halve wallapa achter die pataka. Wat gebeurt er eigenlijk? Sure. We erkennen. Uko Jeremia, dat Lembo himself spreekt de NDP'ers moed in. Want de mantaki, de echte NDP'ers, de ben de feta feti. Isabi toch enta feti lasira de samenlijk Spartan Warriors. Maar Sabrina Kabalebo, tak na a avond van de verkiezing. Dan is zo Glenn Dest mi beshidapi. Dit is mijn actie meneer Glenn Dest. Takanga mi Glenn, are you still the man? Where are all the people? Attack wegens COVID. Hier is een klein wegens COVID. Die mensen gaan zeggen om afstand te houden. Ja, maar ze zijn te ver. Ja, ze zijn op 1,5 kilometer gaan staan. Dus er staat eentje hier en die andere staat aan de Zonnebloemstraat. En die andere 1,5 kilometer verder. Dus hadden we ons verkeerd begrepen. Dus vandaar. Oh, dus even. Na 6 uur van kiesologie.
Da gerleki. Den jamu ede bigye lasa bribi. Wan lukute a jamu fadon flakai. Da a flaka negwe. Mi be lek chachi uit, maar chachi be onderschatting. Daarom bigis ma altijd be wura kanga in na school. Tego piki jamu met je uniform. A jamu flaka. Maar hem geberekend taki Clifton Limburg, a.k.a. Limbo, in een voice besen een spraakbericht. En is vast aan de tap dek. Als een circulair, pe amatak deko arkiere. De mate klassiek bij, de mij give up. Mi tak jongen, suma give up. En tak ja de jongen, de ma acceptera la sik basan betrangi, die alet jongen deko ja let jongen. Na folie ayo, so. Wat is dat tak mi mati? Ja, hongerstaking. Is dat zomaar mijn bedoeld ook? Sombra. Awan betaki. Wanak net 20, Dus, zoals mijn actie misreven, zei dat de man beloopt met grap voor bepaalde districten. En ik ben wrak de man beloopt met bepaalde districten. Maar dan kies ik oh, zeker de man met aan af de man. Dus heb je toch niet of een verkeerd imago in ons direct. Zo, wanneer ik berekend taki. Baga die meneer hongerstaking. En was een schrijf record van de kortste hongerstaking in de wereld. Is dat toch? Nee. We moeten dat wel zeggen. Die man heeft Suriname op de kaart gezet. Was de snelste hongerstaking die is opgesloten. Boe snel. Zo. We hebben over Sombra. Bestel vast takabode 2030. André Michikagba. Awan betaki. Una moeilijk kimio. Motake 34. Utak nye. Tak nye mek tak 34. De man bar nye. Maar dan noem je me otaya manu. Nye. Nye. Wel, dit is niet het einde. Maar it's over. Einde, I don't know. So. Wel, u geberekend taki propagandist. Clifton Limburg. Bij actie ala de leden in was spraakbericht. Voor no saka de ede. Voor kom baka in oser. Want is op tak oser bendruk. Maar nou na legioan. Om me maar sabas verdis in herhaling. Voor 2005. Dat oser bij legioan. Iedereen was weg. Maureen, je weet het nog. Bij legioan. Walof de zei jumpen no de. Pede bende. So. When a sem sfeer e Dorothy no de. Wana legioan. Asan tranga. Van 26 naar 16. So. Wel eigenlijk a volkspresident. Ko aksa volk no seipsa. Want a volk bij de noten zo vaak. Tak ben over elkaar a volk voor nood meskaat. Want de bekisun sing den pakket kontenel. Maar eigenlijk vanaf a kiesologie compasserella. Vanaf na de verkiezing. En het bekend werd dat NDP Lazio Roma. Dan komen er geen pakketten meer. Doet Chotelal nog sociaal werk? Gaat het door? Nee, hij doet het niet meer. Zo. En als Antru, Miratori, tak Steve, maar je tak God heeft Suriname gestraft omdat uno stemt op paars. Sang even. Dus was me even. Maar dat is mijn tak de sosaans. Ja, maar brief dat echt Jezus ook om bakken van mij. Een soort vals profetische wakker goed te voet in licht dat volk op. Zo. Maar de archeologie luister, hoor, begrijp, kijk en verstand. In een spraakmemo, dan Clifton Limbo himself. Ben power the people. Tak mensen uno las bribi. Utan kom baka in Oser. En uno lusa hele meneer voor de tweede keer of voor de laatste keer. Want hij komt nu al niet meer. Maar hij denkt aan zichzelf. Wat gebeurt er met hem dit keer? Zo. Maar wat toe sympathisanten. Lek Sherida Way. Sherida, migado fawaka miskat. Sherida Way vindt ik naar binnenlandse zaken schuld. Met afverkiezing gozo. En daarom de one hertelling. Waarom dan Arkino? Een van de trouwe sympathisanten van Paramaribo, Sherida Way, geeft aan dat de zaak bij Wakka verkeerd olangakba. Want bij het verdelen van stemkaarten, de ministerie voor Binnenlandse Zaken, ben bigitek bepaalde sma naar een diploma. En zij is van de NDP en je weet daar hebben ze geen diploma, maar dat diploma. Dus met haar dat diploma kon ze niet meedoen. Hebben ze alleen mensen genomen met diploma. En dat vond ze niet goed, want ze heeft een dat diploma. En zo, met dat diploma van haar kon ze niet gaan, toch zo. Want zij had ook die pomp gekocht. Kijk, waar de dames bij pompen. Kan je je voorstellen? Nee, want dame bij verjaar laatst, zo'n leerkracht.
Dan, kijk, mijn loop takkie is het Sandy, maar ik heb een speciaal cadeau voor haar. En de vriendin die ook daar was op de feest die dag gestuurd, Isabi. Omdat ik denk eraan om ze voor te dragen om beleidsmedewerkster te kunnen worden. Begrijp je? Het is een pomp, ze moeten flinker mee werken. En dan kunnen ze misschien ook beleidsmedewerkster worden. Begrijp je? Als je goed hebt begrepen wat ik bedoel. Zo. Maar deze vrouw, deze Sherida, geeft de schuld aan Binnenlandse Zaken. Dat wel een fromme distance gebeurt. Doordat de man is maar met diploma. De liefde is maar met dat diploma erbuiten. En daarom is het zo gegaan. Zo. Maar, in gebreken daggie, een mondstuk van de NDP. Sabe roep desma op vaker. Sabe tegen de tak van de winnaar verkiezing. Sabe saka bribiga volk. No de etegi afvolk taki. No saka you ede. No hanging. No las bribi. Maar ulasa battle. Maar fete guangalanga. Gisuma. We go fete di bota. Zo. Gele sa tekening. En Volvo. Ta. Pa, dek. En ube abwang sombere herdenking is de. Want gides maar die sabi is de bij de 7 juni. En 7 juni 1989. Bij de vreselijk day in Sernang. Bij Isriforu et teninesti confadong. Ja, boven Sernang ko las libi. 179. 176 personen kwamen om tijdens deze vliegramp. En het werd gisteren op heel sombere wijze herdacht. Op een heel aangepaste manier. Want je weet niet te veel mensen bij elkaar. Dus dan hebben we een x aantal jaren terug even teleram opnieuw. Dat we naar Eastentag. Ja, na zoveel jaren we verwerk alleen Fusan gebeur. Tap AD dat hij in geschiedenis. Maar ja, voor de mensen die nog in het rouwproces zitten, sterkte toegewenst. En ja, het is een vreselijke gebeurtenis voor Suriname geweest. We hebben het met z'n allen gevoeld. Ja, saritori. Decologisch bekeken. En dat we doen een beleefd beroep op alasma. No raken angstig. No meksma vrede junanga berichten. Dan begrijp boem dat COVID-19 nou een luchtinfectie siki. Sa kan kom via je luchtwegen in je skin. Dus ter alle tijden weer je mond en neuskap. Was je anu, gebruik hand sanitizer efida strati. En hoor a social distance. No pet wan tramang. Want zij moppen uit aan mijn systeem. Nom doro in the view. Sabi toch, play it safe. En die aladesma, tapa kade, tapa dek, samus de tapa hustle. Isabi, uno last brivi tapa hustle. Want wabi struggle, wap familie, wap verantwoord, wap sorgu. Dus ala fasi, do sa you must do. Take care, fusa you must take care. Isabi toch zo. Je leest a tekening en Volvo. We dissie. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Master in decologie. EGG, dus certificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek.